Dames en heren, de voorstelling Wanklanken van de Wurkvlier zal over enkele ogenblikken aanvangen. Wij verzoeken u vriendelijk de mobiele telefoon even uit te zetten, rustig in uw stoel te blijven zitten, niet met bier te gooien en u vooral even de bek te houden. We zijn hier in het theater en niet op de Veenhoop. Wij wensen u een fijne voorstelling. Voorstelling! Hey, hoe weet het nou? Ja, best. Ja, je moet net beslissen al je stil te wijzen. Ja, maar je een beetje lawaai, maar zie. Hey, wat verdomme. Ja, dat ben we dan. Ben je maar een beetje zenuwachtig. Ben je een beetje zenuwachtig? Nee, hè? Nee, kijk eens. Bij mij is er een mooie jongen van. En zo zei ze, Mason. Oh. It's a boy. Alleen maar eerlijk was, ik zou me net al de volop bij voorstellen van die jongen. We gaan een mooi promofilm kunnen maken, maar ja, dat weer ik alle hechtepunten nu Ljouwert. Dat weer iedereen ook heel wat teleurgesteld. Het komt er op de helft mensen ook gewoon graag verneukt worden waar ze bij zitten. Maar ja, kleren. Hier ben we dan nog, misschien al een jaar. En ja, maar eerlijk was, dit is voor mij de tweede keer dat ik in het theater kom. Een weekend in Ljouwert al. Dus ja, wat mag je nou in mij? Nou ja, we moeten dus best maar wat doen, want meer dan is best kan wij net man. En wat we er net gewoon kennen, dan kunnen we het ook net helpen. En ik al weten wie net beter, wie toch is best. U's best. U's best. God alle Jezus meesten hier in Jereveen. Hoe maken we dit nou even aan? Net onder het hammer. Ik had geen flauw idee. Wie komt u de metaal? Scheepsbouw, hè? U zet hem zelf voor lul. Waarom dan volle zaal? Gezellig. Ik al weten wie net beter. We maken er maar wat van breien. En we hopen dus kennen wij. Dat je hem er wat toe maaien. Maar mocht een enkeling van je onze show net leien, dan mag je hem maar net beginnen. Dat je hem de centen weer opkrijgen. Dat hield dat niet in kwijt. Je centen maar waarom. Hij komt toch dat je hem verdriet. De jouwe weer niet om. En bakken wie er net van, is er misschien nog wel een leidje. We vertellen wel wat moppen en we doen wel wat dek. En je hem de hoor moet zitten en je hem horen je hem de bek. Je hem krijgen denk je bier en je hem roken denk je zet. Lekker leven dicht en telefoontjes uit. Je mag lekker zitten en zakje onderuit. Ligt het al een jaar maar hoe je hem heen komt bij hem.
dank u wel. Oh, jongen, dan dondert me een heel rommel uit man daar. Hè. Dat is ik wel. Ja, nou al. Ja, ik kan het wel heel erg goed, hè. Zo, nou. Ik ben op zeer jonge leeftijd verhuizen van Greensland naar Kolmenswaard. Die Kolmenswaard, er waren net zoveel mensen, maar er stien 3 kerken. Nou, dan wist je wel hoe laat het is, hè? Die is wat fijn als de harrejassers. En hier is daar een Grevenmeerde kerken en die is John Jonk een Grevenmeerde squallen. Daar zit ik op. En hier is een hervormde kerken en een hervormde squallen. En hier is nog een baptistische kerken. Maar ja, die hier in squallen, maar dat weet ik gewoon onnozel volk waarschijnlijk. Maar in ieder geval, ik zie het. En ik zit nooit wegveerden, hè. Ik kom daar bij dat squallenplein. En ik zag eens hoe het stek heen. En ik zag al die gereformeerde ratkapjes. En ik ga ze floppen. Ik ga ze skelden. En ik zag ze slaan als hinders. En ik denk, ja, ik ben aan de lul. Huh? Met mijn Groningse accent. Ik denk, ik ben aan de pispeel. Huh? Ik denk, ik ben aan de Patricia Pai van het Squallenplein, weet je wel? Ja, op het moment toen ik daar stond, hè, weet ik niks meer. Als een heel lieds bang jonkie. Met angst voor het onbekende. En ik zeg, mijn huid is een keer om. Mijn huid zegt, mij is een keer om. En wat er toen ze me zei, hè, zal ik nooit wegweten. Als is het niet slang, als is het niet hoe de pullen jou nooit beleefd, maar luister je naar mij naar het feest. Zwaar maar mij de klomp op de hasses, zwaar maar mij de klomp op de hasses, jongen. Zwaar maar mij de klomp op de hasses, was goed voor die opbieden, en met die net op de kop schieten. Zwaar maar mij de klomp op de hasses. For me. Zit op te staren om in ons Squallenplein. Ik denk waarom wat is hij Jimmy zijn. In mijn ogen, de hoofd van mijn zoon. Zit me omwennen, mijn grede eeuwen. Ik zei jongen, als is het niet slaan, als is het niet hoe de pullen jou nooit beleefd, maar luister je naar mij naar het feest. Zwaar maar mij de klomp op de hasses, zwaar maar mij de klomp op de hasses, jongen. Zwaar maar mij de klomp op de hasses, was goed voor die onbieden, en laat die net aan mijn kop schieten. Zwaar maar mij de klomp op de hasses, zwaar maar mij de klomp op de hasses, jongen. Zwaar maar mij de klomp op de hasses en de master. Die is voor mij.
kan niet worden het omleek. Maar ik get het eerste vier, dan is de klomp. U is enige manier, want als is ze die slaat, als is ze die oerenbullen, ja, jou nooit beliefd. Maar luister je naar mij, dat zat er maar bij de klomp op de hasses, zat er maar bij de klomp op de hasses, jongen, zat er maar bij de klomp op de hasses, was goed van die jongen binnen. Dank u wel, dank u wel. Ja. Oké. Nou, is mensen, is het nog een beetje best? Ik heb nog een beetje... Ja, de kop is raar, dat scheelt, hè? Ja, maar toch. Ik wil een mooie jeugd, hoor, hè? We zijn trouwens, we zijn net producenten om handen in Kalmenswaag. Dat we wel. Kalmenswaag, dat is de eerste gemeente zo'n beetje van heel Nederland, hè? Tenminste in die tijd wel. Dat we weer nou ook zo eerm dat we moesten de hoenen scoren om de katten te gaan. En dat is eigenlijk weer. Toch had ik wel een mooie jeugd, hoor, hè? Opgroeien in de jaren 80. Vooral die periode dat we er zelf ook achter kwamen, dat we mee konden met de lietse man en de rechterhand. Dan alleen nog maar passie. Hier is die kat van u, maar irriteert van zijn leven. Er weer een levendige ruilhandel in videobanden en vieze boekjes. En een boekje, dat wil ook gauw vies, ja. Een panorama of een actueeltje. Nou, dat ben ik hartstikke blij mee. Hadden we dan mazzel hier, dan hier we een penthouse of een Playboy. Ja, een mooi spul weer dat. Hè? Maar hadden we dat net hier in een Koen Weekamp contact wordt maar, ja, dat weer. Ja, dat is oorzaak Tjinwurg, hè. Dat baat me wel eens zwaar. Dat die jeugd van Tjinwurg. Nou ja, dan ben je nog maar zo groot. Zit ze al keiharde porno te downloaden. Patricia Pai of zo, weet je toch? Nou, daar krijg ik hartklachten van. Dan lees ik naast wekker van. Dat is net best, joh. Dat hier we nu eens een tijd net. Ik hier les en ik nou ran ik bij de supermarkt Del, hè? Nou, ik ren naar Del. Dan zit daar een groepje van, ik neem dat dan Pamperboys, hè? Want hier is 14 en weet je wel, de butt krijgt wat in de keel. En, maar het is al je krijgt neer. En ik ren naar Del en ik jerk gewoon uit die hoek. En neuken dit, neuken dat. Nou, ik denk, wat is dit nou maar? Dus ik ren naar hen. Ik zeg, hé, wat best? Ik ben 14 hier. Ik zei, neuken jongen, dat wist nadien. Wist je wel wat het is? Zei er van, ja, dat is krijg je iets als vestfucken, maar dan maar niet lul. Jongen, dat kent toch net, man? Nee, dat meid ik me zwaar genoeg. Ja, dat komt net goed met die jongens. Komt net goed. Dan mag ik een 36 jaar oud wijzen, hè? Ik ben nog net zo oud. Maar vergeleken bij die jeugd viel ik me al een oude rukker. Van Tjinwurg, ja, die hadden maar goed, maar die hypermoderne technieken van jou. Mijn indruk op een knap, zie je ze alles op. Zeg je dat jood en tijd, ik get dat makkelijk als wat. Van de die vroeger roos, een hele strieën. Dat die een hele toer in, nu is het die. Boer niet spier in het oud papier. En mij een actueeltje in die opgezien. Hey, hey, dan weer een tier van de hotdrukkers. Hey.
ik ben het bedoeld. Dat is zo makkelijk als wat er redeneert met on. Je googelt je wat op het internet. Maar in nu zit hier weer internet en net. Midden in de nacht televisie on. Even koekeloeren naar je videobon. Emanuel weer grut verdier. Ik heb mijn sliers in een pol. Hier dan weer. Hey. Nou weer in de tijd van de Hollanders. Hey. We komen uit de tijd van de Hollanders. Kom maar. Die mag te mooi, de week hier mij naar de kooi. En vlodder hier weer monsterachtig, wat liefde pubers in de jaren 80. Do you like it? Yeah, you like it. In the middle. Do you like it? Yeah, you like it. In the middle. Die hoort het. Wat zeg je? Dan zit ik op die iPad van mijn zoon, dan zeur ik naar dingen die me net gewoon. Geef me de eerste bord, dat wil wat mensen voor mijn pinkas komen. Een ander is maar mijn huisje god. Lekker net jong, two girls, one cup. Wat denk dat je op, dan ben ik clean. Dat ik een rakker ben met de orde tien. Hey, hey, dan ben je nog in de tijd van de Hollanders. Hey, hey, we komen in de tijd van de Hollanders. Hey, hey, dan ben je in de tijd van de Hollanders. Hey, hey, we komen in de tijd van de Hollanders. Kom op. Hallo. Ik zag je aankomen rijden. Ik dacht, ga eens kennis maken. Oh, nou, dat is heel vriendelijk. Mooie wagen. Dat is een CX-25 GDI met injectiemotor. Injectie? Dat is een motor die de benzine onder hoge druk in de cilinder spuit. Wat weet u dat allemaal goed? Ik zit in de autobranche. Oh ja. Buurman, wat doet u nu? Je bent me zo op. Maar de vrouw? Oh, dat heb je niet gehoord. Mooi stukje weer dat, hè? Ja, maak het niet uit. Ik weer ek 8 toen die film voor het eerst zag, hè? Maak het niet uit. Ik denk, wat gebeurt er daar al daar beneden, hè? Ja, vlodder wie dat, hè? Dat wie in de tijd van Huub Stapel en Dick Maas. Wie kent ze niet? Hè? Wat is er meer? Amsterdam. En hier is nog een film, met zo'n lift. Hoe heet die ook alweer? Oh, de lift, oké. Oké, dankjewel. Ik wil er even net opkomen. Maar ja, op een gegeven moment dan ben je wat ouder, hè. En ik mijn CITO-toetsen wat verknald. Maar ja, ik die mijn baas direct net voor, hè. Ik kon altijd machtig goed leren trouwens, hè. Dat moet je net zeggen. Ik kon best leren, ja. Maar ja, toen zei ze me, Emiel, als je nou heel goed in baas doet, als je nou eens heel goed in baas doet, dan kun je toch heus gewoon naar de HAVO. Dus ja, dan ben ik maar naar de MAVO gegaan. Ik denk, dat valt me wat beter. Maar ik ging dan naar de MAVO in een grote stad. Dus ja, dat weer heel wat oorzaaks kalm zwaar, hè. En ik ging dan heel op een fiets heen. Ja, dan weer een zo'n kilometer fietsen naar Kalm. En ja, dat wie voor u een grote stad. Dat is die ene weer. Maar een centrum en zo. En een winkel. En, maar daar ging ik dus naar de MAVO, maar dan weer alles wat oors. Dat ging alles ging oors daar. We voor elk vak gingen we weer een oren-docent. En dan, maar wie erachter kwam, dat de ene docent, die kon de klasse wat beter had als de oren. Er waren mensen, daar koos net met fucken.
Hier bijvoorbeeld Erbe Rabbit. Sommige mensen in de zaal kennen misschien ook wel. Beste fan, ja, maar ja. Hier wat lange foto's en grote eren, dus ja. Nou, had ik hem een keer op 4 oktober weer, dat leuk. Dierendag toevallig. Had ik hem een mooie wiatel cadeau die mijn strikje erom. Niet zien laat. Ja, dat weet ik goed bedoeld. Maar hij doet het later en hij zit gelijk mijn kant op, hè. Ja, op mijn gaten. Nou, ik hoe eerst voor de klas staan, ik hoe naar de directeur, strafrails schreeuwen, fietshangskin, maar je zegt, Bas, dat weer, don't fuck with hebben, hè. Dan is nog een beurt. Want hier zal ik wat toch, als ik dan hem goed onpak, nou, dan had de rest ook wel respect. En, ja, dat werken we. Ja, maar hier ook nog een geschiedenis. Dus ja, dat was al ja, hartstikke interessant. Dat kun je gewoon eigen. Ja toch? Een keer hier een hele les. Dan gaan we over de Tweede Wereldoorlog. Ja, dat is super interessant. Dus ik leid te slepen met mijn kop op het bankje zo. En hier, Bas, ik schrik wakker. Dat wie hebben, hè? Die sloeg me zo maar een liniaal op de tafel en die zei: Emiel, wat kun je me vertellen over Anne Frank? En ik zei: ja, wie dat belangrijk man of. Dan bleek dus achteraf dat Anne Frank dat een vrouw was. Ja, nou, ik heb zoiets waarnemen. Misschien dachten nou Anne Frank, maar klaar. Ik kreeg wel straf, dus nou ja. Maar ja, wie aan de rek wil horen. Nou, en dit is sterren weer echt gebeurd. En er zijn misschien mensen in de zaal die dat beamen kennen. Ja, trouwens, de leukste lerares hier we altijd voor biologie trouwens. Dat weer de leukste lerares. Maar we hier ook een lerares voor Frans. Nou, die kwam de zaal binnen en we dachten gelijk, ho, doe best van huis. Nou, die houden dus helemaal kapot maken. En ja. Wij hier voor biologie, maar dat is niet zo vaak. Nee. Ik had hem toch even een noemer voor haar maken om het een beetje goed te maken, wist je wel. En die vrouw die heette, ja dat weet ik nog heel ironisch eigenlijk, die heette van juf Janke. Dus je stoeien bij huis voor de klasse. Je maar je Janke, hoe krijgt het in de bossen? Want toen leest dus toch geen Frans en toen maakt het geen schijn van gans. We houden die net langer als een weekend. Want dat is zo emotioneel knapst en het is doelberieken. En nog maar krijg op tot het diner. Naar die nederlieden al reed. En met het die te volgen. Nou die krijgt en die houden. We worden die onder janken gehad. En we zetten die goed vast. We worden die onder janken gehad. En dan in de speaker. Als toen al bij is naar ons. Rol je de trim. Body in all the lelijkheid, body in all the dirty bone, body in all the dirty bone, body in all the dirty bone, body in all the dirty bone. Je doet die best, maar doe zist je nooit wat bereiken. Eerst best harder en dan wel leuk, toen
Dank u wel. Je hem klappen direct nog voor, dat is het ergste van alles, hè? Je moet je hem scammen. En dan moet je hem dat net van de week echt waan, hè? Als je hem in de klasse zet, die juffrouw kleren, hè? Nee, dat doe je hem net. Nee, dat zei ik vroeger ook altijd, ja. Dat doen we niet. Door die band van u is die doorzocht net. Ja. Zal er nog wat in de koelbox zitten? Ja, zeker, hè? Ja. Als we maar eens even... Even, wat hebben we nou? Oh ja, dat is echt mooi. Dat is een vaske. Dat had ik schreeuwen. Want ja, ik werd toen wat ouder. En toen kreeg ik een baantje in Gerkensklooster bij de Seersfabriek. Dus ja, ik heb wat meer geld om han. Had ik mee... Wat even tot die man zit, ja? Ja. De incontinentieluier is vergeten, een stuk wel weg. Ja, ook niet, ja. Ah ja, we hebben zelf ook in 20 meer, hè? Oh ja, juf Janke kon gerekt altijd even uit. Ja, dat is... Maar ja, ik heb een mooi brommerke, een poekje, want ja, ik hoorde je meteen net betalen. En toen kreeg ik verkering bij een mokkeltje. En dat was het mooiste mokkeltje van de hele waarden. Hè? Dat wie, die kwam met boerenpost bij. En, maar het wie wat, want eigenlijk we passen net zo goed binnenwandelen, want ze kwamen uit een oor milieu. Ja, die katten van hun die kregen gewoon wiskas, 6 maanden. En dan wisten we wel hoe laat het is. Maar eens zo goed, had het net lang door, maar we hadden wel een heel mooie simmerong. Ja. En daar ga ik een vasko maken. Want ik ben namelijk een singer-songwriter. Dan zet ik mijn petje even op. En alles wat er om me heen gebeurt, dat inspireert me. Dat is ook al vast zo. En soms, als ik nog net zo vol inspiratie ga, dan ga ik even naar de Waddeneilanden. Dan krijg ik al die inspiratie van de Zwarte Zee. En dan skroek ik al die vastjes. Dan weet ik luisteren ik nog, hè. Ik zie het in mijn huisje, heel alleenig. Maar mijn gitaar. En toen had ik een vastje geschreven. Dat was zo'n mooi vastje. Daar had ik toen maar weer een vastje geschreven. En dan ging ik nou van hem show. En dan doe ik even mijn boordbeugel voor. Als een echte songwriter. Krijgen ze Bob Dylan. Ik ga eigenlijk een beetje in hetzelfde richtje, wist je? En ik denk dat als Bob Dylan dit vastje zong hier, dan heet het ongeveer zo zong. En ik snap echt wel dat het nooit wat weer is hoe. Hier ik woon in de gaten, nou dat heel was al lang terug in koe. Maar ik zong dit vast op mijn eigen manier. Een beetje op de hoenekop manier. Ja, dan mag je hem ook wel bij, jongens. Kom op, help me maar even. Oké, let op, hier komt er, hè. Dat bedoel ik maar even, hè.
maar van het leien van de meestralien. Die spijbel op de schouder op de beste wien, de kind schijnt aan iedereen. De wil in de rutte van de vries geworden, met mijn heel gezwart op de kant. Ik zie dat de brommer bij de wien, en hier in de lus is daar. Was toen mij niet voor de boer. En ik geef hem heet moest en bij die jongen dat komt naartoe. Doe de duivel toe krijgt liek, want dat zit hij in het bloed. Maar ik denk ik dat toe alleen maar waarom je moest. Alleen maar waarom mij niet mooi is en maar niet blij van de historie. We spelen op een schoon van de beste in de kind schijnt van iedereen. De wereld in de rutter aan de vries geworden en mijn hier is waar op de kop. Ik zie dat de brommer bij de riem en hier en dus is daar de rok. Voor een strakke blauwe blauwe zij is nu het hoofd van mij. Maar het niet al in school. Ik krijg maar de gast. Doe je er over mee? Doe je er over mee? Die mooie simmer van het leien en de wiestralien. De spijbel op de school op de beste wind, de kind schijnt aan iedereen. De wereld in de grutter van de vries geworden en mijn hier is zwaar op de kop. Ik zie het op de brommer bij de wind en hier en dus is daar de rok. Mooi simmer. Dankjewel, dankjewel. Dankjewel. Mooi vastgegeven, man. Oh ja, dan krijgen we nog even wat moois, want ja, je bent hier natuurlijk van die jonge mensen al heen komen om echt een theatervoorstelling te krijgen, nog net. Hè? Ja, net. Wat ging je ervan verwachten dan? Niks. Ja, dat is een mooi uitgangspunt. Fantastisch. Nou, dan hebben we een mooie verrassing voor die man daar. Want je krijgt natuurlijk een totaalpakket. Hè? Dat is zang en dans. Maar er zit echt wat poëzie bij. Poëzie. Want hier maar mazzel. Want ik heb namelijk mijn gedichtenbundel mee nou. Dit leidt binnenkort bij alle boekenhandels is dit de keer. Dit heet theatraal Zwets verhalen uit de diepte van mijn ziel. En het eerste gedicht wat ik graag voordragen wil. Er zit al een goed spelling, hè? Maar even nou, beginnen we bij. Oh ja. Oké. Dit gedicht. De naam van dit gedicht. Dat is gerechtig. Even serieus, wat je. Omdat het gerechtig heet. Daarom. Oké. Oké. Gaat daar nou echt een telefoon aan? Maar ik heb een zaal die achter honger.
theatervoorstelling. En het wordt een hoorenzalve en dan net met bij. Ja. Ja, hoi. En wat er weg is, dan is er nog een bus. Oh, daar is mijn... Waar is mijn boekje over, Willem? Ah, sommige mensen, hè. Ga ik geen fatsoen. Ja, nou is het gebeurd. Oh, ik word er zo warm van, hè. En we zeggen, in Ljouwert gebeurt het ook al. Dat is echt net... Precies op hetzelfde moment. Dat is echt wat... Dat is echt heel toevallig alweer. Oké. Meester Mike even stilte, alsjeblieft. Gerechtigheid, oké? Ik droomde vannacht dat ik een politieman weer. Ik droomde dat ik een politieman weer. En dat elke hier respect van mij heer. Ik ron moest redden, maar een koel vrij vast. Dus stierst onder arrest. Dat is net best. Mooie vrouwen fouilleren. Preventief. Want ze me namen eren, want dat zul ze leren, ik zul ze bekeren, want ik ben de wet, vuile slet. Pooiers en hoeren, dealers en junkies, sublappen en boeren. Ik nam ze mee naar de gevangenis voor voorlopige hechtenis. Meiders, sirenes, ons, kork, Friesland, broek niet verstaan. Bij moord en bron, wat is er aan de hand? Er is een man verstaan bij jou de boon. Had een foutje hoon. Maar, doe kist me net breken. Dan krijg je een knuppel in de nek. Pepperspray in het gezicht. En een mooi gedicht. Maar ik ben nog net klaar. Een mooi gedicht. Want ik ben er eigenlijk van Jim. In mijn droom lees ik te goel en te woel. Ik raas het uit van de kelt en de pine. Want ik ken die net vinden. Gerechtigheid. Waar bist u nou? Ik ben hier. Nou, dat is iemand die had mijn gedichtenbundel even steken troffen. Hij is nog niet eens uit. Hoe wist u dat? Oké. Gerechtigheid. Waar bist u nou? Ik ben hier. Maar waar bist u? Vrouwenjustitia, neem me mee. Meidje mee wekker. In een nieuwe dag. Dankjewel. Nou, gaan we dat ik maar hoor. Stukje poëzie even. Even zien. Want ja, we zijn nou met een nummer bezig. En dat is vooral mee. Oh, wat zeg ik? Doe dat ding even nog. Dat is echt een poren. Dit is beter, ja. Dan krijgen we nou even een nummerke. En dat is voor alle mensen die menen dat ze van die jongen naar mij de auto naar huis gaan. Maar ja. Een beetje onfatsoenlijk, hè? Ja. Ja, goeiedag Schotel. Met Floris Jan van Flipperstein van Baas Masterlijk Entertainment BV. Spreek ik met de Hunekop? Ja, daar spreek je mee, ja. Mooi. Zeg kerel vent, moet je luisteren.
We zien wel brood in dat pintje van jullie. Er is alleen één probleempje. We kunnen er helemaal geen kloten van verstaan. Kunnen jullie niet eens een plaatje in het ABN recorden? Nou ja, weet je wat, Floris Jan, dat is eigenlijk niet ons kopje thee, maar wij kunnen dat allicht even bezoeken. Hoe vind je dat? Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Onze koeien zijn zwart bont, het ruikt hier vaak naar stront, maar dat is voor ons een genot. We spenderen ook geen tijd aan de criminaliteit, dus de achterdeur hoeft niet op slot. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. De mode van de jaren 80, dat vinden wij hier prachtig, want dat is bij ons nu pas hip. Heb je daar een commentaar, nou dan ben je de sigaren, slaan wij jou een dikke lip. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. De politiek is overbodig, dat hebben wij niet nodig, want dat vinden wij maar dom praat. En we vechten nog altijd voor onafhankelijkheid van de Nederlandse staat. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. We zijn door de week aan het werk en zondags naar de kerk. En dan ook het liefst 3 keer. Want dat moeder ons baden op het mooiste land ter aarde. Daarvoor danken wij de Heer. Ons Friese land, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Ons Friese land voor macht en vrouw en onze eigen taal. Daar woon ik graag. Jullie niet verstaan. En heb je lang je probleem, nou dan ga je maar erin. Van Den Haag ons toch niet naar ons Friese land. Daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Alsjeblieft. Nou, weer het wat een groene kop in de Nederlandse taal. Nee, nee. Nee, hè? Nou, we zullen alles wat te spelen, joh. Nou, dat zou je best ik nog. Maar waar wil ik blijven? Waar wil ik blijven? Oh ja. Nou ja, hoe dat... ik weet niet dat je het weet, maar mijn drank op achter het stuur, dat mij dus net meer. Ja. Beetje flauw, maar mij niet meer. Ja, slaat nergens op natuurlijk. Hè. Nee, dat vind ik nergens op slaan. Maar mij niet. Maar ik doe dat zelf, ik doe dat niet, ja. Ik riep net mijn drank op. Behalve ik smoor ben. Ja, dan kan ik me niet net mijn schil, hè. Heel padden dat. Ik wil lessen nog me gewoon houden. Ik wil een kakatoese smoor, hè. En die vent die houdt me aan. Die zei, meneer, heeft u ook gedronken? Nou, ik zal u heel eerlijk zijn, meneer de agent. Ik ben zo'n smoor en zo smoor als een aap.
Dan zei hij, ja, wilt u ook even blazen? Ik zei, hoezo? Geloof je me niet? Maar toch, ik moest even blazen, nou klein, jong. Maar het is al een beetje, ik vind het al wat oerdreun. Want er is lessen zelfs, dat is bewezen. Want dat staat op Facebook, dus dan zult het wel zo wel. En daar staat op dat 90% van alle ongelukken wordt veroorzaakt door nuchtere mensen. Ja, les een beetje voor, ik nou kopstaartbotsing, weet je wel. Politie is erbij, alles bij, ik sta er echt op kop, meer een beetje zin en zo. En beiden blazen, wat denkst? Nuchter, allebei. En dan u is de schuld, ja. Ja, ik weet het, dat slaat nergens op. Nee, jongen, gaat nergens meer over. Maar ja, misschien weet hij hem wel een beetje waar ik heen wil. Wat noemen we hier op ons sluit? Ja, mooi smoor. In mijn Golf GTI. En dat is net smoor bezopen, hè? Dat we dat even duidelijk stellen, hè? Maar smoor van de leefde. Nou, daar ga ik hem vast goed maken. Ik zit zo smoor al achter de zuur van die gouden. Nee, ik zit zo smoor al achter de zuur aan de lamp. Zo smoor ben ik ook niet. Ik sta eromheen van het rennen. In het zuster van een arm, je de vrouw van neus voorbij. Ik heb de motor geworden. Ik ben jong. En zonder regen wordt de zon kroop zo staren met erbij. Om die holle op mijn schouder te lezen, het is al verrast waar ik door maar heen. Want ik ben zwoer aan achter de zuur van mijn dollar. Nee, ik zit zo smoor aan achter de zuur aan zo smoor ben ik ook niet. Een politie moet niet van gaan wennen. En al de hoofdbronwagen waar ik aan mee moet. Ik ben moe smoor, maar dat kan niet en niet. Ik ga geen druppel drank, maar veel met tegen. De vlinders geven troddelen. Had ik de geroep van mijn shampoo is zo groot. Ben een gevaar in het verkeer. Het is onveranderlijk, onafhankelijk als de rug, want ik ben spoor aan achter de zuur van die gouden. Ik zit zo smoor aan achter de zuur, zo smoor ben ik ook niet. Ik moet voor altijd botteren, smoor van de leefde en dan afzappelen. Maar dat die niet beginnen. Maar je kader van de leden, ja, dan ga ik het smoor weer in. Dan zingt de roedel weer een spelje. Zeven jaren of er ergens nog wat gebeurt. En dan een liter spier op rijden. Maar nee, ik ben mooi smoor op puzzels. Dat zingt de smoor vanaf achter de zuur van die douwen. Nee. Ik zit te smoor al achter de zuur aan de nacht. Zo smoor als een naam van het bier. Als een naam, zo smoor als een naam van het bier. Mooi, mooi, mooi. Smoor, alsjeblieft. Dank u wel. Dit nummer is voor al die mensen die me aan zo'n saai zoeren. Dit loert jaren.
En die om zo'n uur eens keer op de klok schatten en denken van, gadverdamme. En om 8 uur nog een keer schatten en die denken van, gadverdamme Harry Jezus. Wie het nog maar eens een keer. Die het. Wat? Skop! Er is nog lang geen skop niet hier. Er is nog lang geen tijd voor skop. Maar het ligt op de tijd, skop houdt niet hier. Het is nog geen skop, maar ga weer op.
Goeiedag even. Kun je achter even onder in de zaal? Hoeveel mensen hou je nog eigenlijk? Valt mij. Nou, dat is toch best, hè? Je bent nooit weer rondkomen. Het is hartverwarmend. Echt, Jen, weer. Het is hartverwarmend. Ja, dan mag we zien dat we dan een oerlijke vol krijgen, hè? Nou ja, zeg het maar. Nou, weet je wat we doen? Ik vertel gewoon even wat over mezelf. Ja, wel waar. Ik heb eens mijn kaartje voor Nick en Simon hoor. Ik mag gewoon graag over mezelf praten. Ik kan echt heel best met mezelf opzetten. Oké, nou, wat wil je dan? Kun je zo'n beetje goed leren op school? Ja, je mag het zeker weten. Ik wil allermachtig goed leren op school, hè? Heb ik dat al verteld, dat ik zo goed leren kon op school? Beter dan die. Ja. Ik kon zo goed leren op school, hè? Dat op een gegeven moment mocht ik mij een stel oren hoogbegaafde bijen uit het dorp bij naar een speciale school. Mijn busje. Dat zou ik ook leren, ja. Maar ja, uiteindelijk had ik mij al die intelligentie net zo vol het niet. Ik heb mazzel, want ik heb dan een heel sterke fysiek. Nou, heel sterk. Sterk aan de bal, ik wil altijd goed voetballen, hè? Dat was mijn grote hobby. Ja, korfballen ook. Background. Geef we daar een keer met z'n allen heen. Ja? Even rellen op de tribune. Maar in ieder geval, ik geef verder met de show. Jij is het net slim vies, hè? Ik meen die hoor. Ja. Ik zit hier met mijn microfoon, dan mag het wel waren. Ik vind het mooi. Maar nou is het koest. Hoe roep ik de beveiliging erbij? Maar even zien, wat weet ik? Oh ja, voetballen. Ja, dat is mijn grote hobby. Hè? Ik voetballen bij de Friese Boys. En nou, ze hadden nog nooit zo'n goede rugsbijks, jongen. En zo'n goede zilver denk ik nooit weer krijgen. Want ik nam dat hele team op sleeptouw. Hè? Ja, dat is die nou weer. En er kwamen heel vaak scouts, hè? Die kwamen om te zien. Want ja, die hadden heel interesse. Die woonden bij alles in voetballen. Daar kwamen ze wel van SCRV en Go Ahead Eagles, Ajax. Ja, die woonden mij al even gaan. Maar ik hoorde die boord wat aan. En toen later kwamen er grotere clubs zoals AC Milan en Barcelona en Sportclub Cambuur. Gewoon mij wel gaan. Maar ik hoorde die boord wat aan. Want ik heb nog een passie. En dat weer de passie voor de muziek. Nou ja, en we weten nog ondertussen wel dat ik daarmee de Friese muziekgeschiedenis indringend verloren is. Zo. En dat ik artiesten als Gerbe Douwstra en Pieter Wilkens voor altijd in mijn skaat zetten. Zo. Maar ja, dat wisten we toen nog net, hè? En op een gegeven moment, toen moest ik kiezen. Dus zei ze, Emiel, je bent zo getalenteerd, hè? Wat was toen nou eigenlijk? Was toen nou profvoetballer worden? Of was toen nou rockster worden? Nou ja. Ik heb op een gegeven moment een passie ontwikkelen voor zware check en alcohol. Dus ja, ik had het muziek, denk je, maar die. En meestal de rest is geschiedenis, hè? Na al die grote hits in de Friese top 100. En na al die prestigieuze awards die ik won had. Bij Stichting Friesland Pop.
Stier weer joert nou in het theater. Echt al zo'n groot succes. Soms liegt het wel, hè? Dat alles wat ik beetpak, dat het in goud verandert. En ik ben net arrogant. Ik ben gewoon de man. Ik ga een mooie auto vol een mooie DVD. Die is verrekte zoeg, maar ik ga elke nieuwe voorbij. Wat toen mankeert, maar zie ik dat zelf kleer. Kan kofferen en pit bankjes, maar ik vergeet van volle meer. Ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man. Het allerbeste eten, dat het mag het door mijn vrouw. Ik ken alle wie mijn kreeg, toen ben ik gelukkig trouwd. Maar toen ik vrijgezel, wie ik de broek maar aan baron. En magel die een hoorn had, had hem dan nooit zo goed weer hoorn. Ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man, die stoer al uit zijn borst. Het in het interessant was toen zeist en was de dorst. Want ik beleef het sterker, ik weet er allemaal mee van. Zat ik er door zo mannen, want ik ben de man, ik ben de man. Ik ben de man, ik ben de man. Ik ken nooit al aan de bak, maar de baas let me net neer van alle jongens op de zager. Ik het allerbest alleen. Ga al echt wat doen, ik ben fucking put benauwd. Ik ben als hutste kleer en ik meis je nooit een fout. Ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man. Als ik een dijker slipper en dan schijnt op die te zinnen. En als ik op vakantie ben, moest u direct dragen. Want het is hier 30 graden en het eten is net joer. Het is 3 min bar in Friesland, maar als ik thuis kom uit de roe. Ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man, die stoer al uit de borst. Het in het interessant was toen zeist en was de dorst. Want ik wil leven sterker, ik weet hoe allemaal mee van. Zat ik er door zo'n mannen, want ik ben de man, ik ben de man. Ik ben de man, ik ben de man. Ik doe nooit een sport, maar ik ben zo even skreet. Als er ruzie mijn muziek is, best toe goud in Tosken kwijt. Ik ga zo nou en dan alle man zien op een ren. En ik doe in je telefoontje, ik het net alleen nog ken. Alleen de hypotheek, want alle bladen hoes. Dat deze minder bij je jaren ben en ze jaloers. Oh, wat een jezel, daar ben ik net als van. Schuld is geen maar bladen, want ik ben de man, ik ben de man. Ik ben de man. Ik ben de man. En nou mag schieten. Suze maas nog leeuwen, dus krijg je op je commando. Ze moet geen heel drieuwen, al heel wat jaren. Wie gaat je neer en blind, die vregen me ten huwelijk. En ik trap het erin, dat is mijn man. Dat is mijn man, dat is mijn man. Ik ging hier in Syrië, want hij viel dezelfde man. Het bedrijven van de leefde, daar bakt er echt niet van. Wanneer weer de laatste keer, dan weet er vast niet meer. Maar ik weet het nog wel, hij wie mij 2 minuten kreeg. Dat is mijn man, dat is mijn man, dat is mijn man. Du bist mijn man, en du is er al van. Behalve mijn gevoelens en waar ik naar verlang. Had ik een zwetsenjer, dan erger ik me blauw. Daar geef ik dus niks voor, want ik ben een vrouw, ik ben een vrouw. Ik ben zijn vrouw, ik ben zijn vrouw.
ik haast me nog. Er komt niet van te lanen wat er zijn en wat er doet. Zeg maar net raar op wat ik hoor een keer op trouw. Ik haast hem in behoeftes, want ik ben een vrouw. Ik ben een vrouw, ik ben een vrouw, ik ben een vrouw. Ja, ik ben een vrouw. Maar dat je net raden werden. Nou, we gaan nou even bij Kapsalon Monique West. Voor een paar nieuwe extensions. Ik zei, hoe ligt het, Monique? Kun je me er nog een paar nieuwe extensions in gooien? Ik denk, misschien ben er nog wel wat mooie malen in de zaal van, ja. Ze zei ze, door de zaal, ja, maar even aan. Want dat hebben we hier al, ja. Maar er moet vast wel wat tussen zitten. Zo even zien, ja, dat hebben we hier al, ja. Oh, joh, je zit van alles. Zo'n mooi netjes mandje waar... hoe is het leven? Jeroen. Jeroen, oh, je mag alles met me doen. Maar ze komen uit zijn motorboten. Ja, nou, ik zie het al wat een roeger type eigenlijk. Iets maar wat meer kloten. Ik kan dat zo op die soft is. Wat is dit hier? Hey. Hoe is het leven? Klaas. Klaas, oeh. Dan is jij de Klaas. Ja, oh. Nou, dan word ik hier jaloers achter in de tent. Wat zoest u dan? Zeg die eigen rit klauwen. Klaas is van mij. Wat denk je van net als het best, jongen? Stomme lelijke hoer, dat is het best. Je zit er net uit hoe het er beren is. Nou, Klaas, ik zit die aan wel even backstage en net. Doe kist hem wel haar, Klaas. Wat zei nee? Ik bedoel, ik ken hem wel haar van die. Dat bedoel ik eigenlijk. Nou ja. Maar dat je net rader bij de meisje. Nou, Klaas, ik zit die aan wel even backstage. Hè. Stik die even aanstrepen. Ja, ik ben wel ongesteld, maar de jou toen net om wel Klaas. Een echter schipper bevaart de Rode Zee. Misschien kunnen we dan een krak als Patricia Pai van heel nee. Ik ken me alleen niet kennen, ja. Nou ja. Ja, dat is ik wel. Je moet er worden die in het theater binnen, hè, zo gaat het hier. Ja, wat ben we dan? Wat zeg je? De leefde. Oh ja, de leefde. Leefde. Oh, wat zeg je? De leefde is een mooi ding. Wat zeg je? Ik wil eerst nu de jurk waaien. Waar helpt me even nu de jurk waaien? Dat keer ze net. Klaas! Oh! We gewoon heel jongens te praten. Ik kan me niet eens killen. Oh. Oké, nou, klaar. Nou, dit is echt wie we west van die jongen aan net. Wat zeg je? Oké. Ja, de leefde. Dat we het bericht geven. De leefde is een mooi ding. En dan ga ik een vastgoed maken. Maar dit vastgoed, dat gaat net hoe de leefde, zat je dat op televisie showen. Of ze had Patricia Pai dat beoefend. Maar dit gaat gewoon hoe de echte leefde. Daar gaat het om. Dat is het meest romantische nummer wat we ooit kunnen eigenlijk. Oké, jongens, ben je er klaar voor? Ja? 1, 2, 3, hey!
moeder sloeg me als een ruitenwisser in een wetterende broek. Nu volgens het baas toen ik zei, maar toen was ze nog mij. Even naar de geloek. Dus we zetten nog together en even wat erbal. Doe achterop een fiets. Mijn achterbal weer wat zacht maar doe eens maar niets. Doe eens zo slank als een opbrengde vleesje. En doe eens bol lang hier. Toen ik die de oren duizers en de lekkers vond, wist ik net hoe het ging. Dan ben ik jouwer bij een verder en doe we steeds verder. Krijg er elke keer wat 10 kilo bij. Doe best een 90 kilo's, geen onweg, maar leven. Ik hou nog steeds van die. De eerste keer kreeg toen de bonken in de bellen. Het de eerste bijkamer aan. Toen moest de zaad nodig naar de kapper. Maar wat een beetje verstaan. Een lange hier en al en dat moest veel red. Maar het begin met ze. En ik schrok me daar toen ik dat zei de eerste keer. Die ik mijn eigen tegen. Dan ben ik zie je weer letter en doe steeds verder. Maar ik weet de dorst niet best voor mij. Je bent een groot postuur, maar je lacht van muur. Maar leven, ik ha nog steeds van niets. Maar te volle van die, ik al best met de mooiste meer. Maar als ik nee die shirt, dan ben ik best wel verliefd. Like als die eerste keer, al is de vroeger compacter. Het heeft een karakter, dat is het allerwettigste van mij. En dan krijg je wel elke keer op die beul weer hier. Leven, ik kan nog steeds wat nee. En ik weet het voor dat ik de mooiste echte ben. Wij zou wel hier. Ik krijg een grauwe hulp en een onderkin. Van al die witte spier. Een beel aan heren en een grauwe neus. Ze groeien al het krijgen. En ik weet het voor dat ik allemaal weinig keus. Dat ik hier nog niet meer krijg. Wat doe me hier nou laten? En ik ben echt met wetter. Krijg je elke dag wat meer rimpels bij. Ik ben scheel, maar je nek. Ga de bol in de reg. Maar ik weet het. Doe als er steeds voor mij. Doe als er steeds voor mij. Ze maakt de bollen van mij. Dan ben ik net de bovenste mee. Maar als er nee niet zo is, dan is het eens mogelijk. Ik als die eerste keer. Al is de vroeger compacter. Ik heb een karakter. Dat is het allerwettigste van die. En dan ga ik elke keer op mijn holle met de reer. Ik weet het, doe haast nog steeds van mij. En leven, ik hou nog steeds van mij. Dames en heren, jij er weer van Echte Liefde! Ja, dan ben ik aan mijn heers. En dan klink ik net zo zuiver meer. Klink ik wel een beetje zuiver? Oké. Want die akoestiek van zo'n theater, dat is toch net altijd best. Hè? In zo'n feesttenten klink ik altijd loepzuiver. Ja, de liefde. Ik ben blij dat ik de echte liefde voor heb, want dat doelloos ik een neuk met onbekende vrouwen, daar ben ik net vrolijk van. Hè? Zal ik die wel vertellen, ja? Nee, ik had het al heel wat dienen. Dat was een jonge wekker en dan viel er toch een soort leegte. Nee, net alleen nog in de zak. Ja! Maar echt in de ziel, dat bedoel ik. Ja. En ja, dan ben je nou een beetje bekend. En dan sta je in één keer al in de regen, hè. Heel apart dat. Vroeger moest bij de helden waren wij komen. En nou een hoenekaap. Ja, donder je op. Ja, oppervlakkige trutten al jaren.
Ik hoef dat net meer. Maar vroeger, dan, dat was moeilijk, hè. Ja, ik moest van alles uit de kast halen om een vrouw in bed te krijgen. Een lange zeikverhaal nog jaren hoe haar jeugd en dan mag je het uitnemen. Kost een prille geld. Maar dan heb ik een maat van mij, die hier er wat voor, dat wie GHB. Dat wie dan de oplossing. Ja, ik weet niet dat Jim weet wat het is, maar dat broeken ze eigenlijk wel een olifant, een platte speutje, maar hij broekte dat dan heel erg zoals voor. Ik zei, wat is dat dan, jongen? Hij zei, ja, dat is een reperdrugs. Nee, hou op, jongen. Ik zei, ik broek geen drugs. Nee, hij zei, dan moest even een beetje drinken aan van vrouw. Hij zei, want ja, dan bewegen ze nog wel. Maar ze spartelen echt net met Jim. Nou, ik zei, dat kan toch net. Ik zei, dat kan zo'n famke toch net oornoen, jongen. Dat kan toch net. Nou, maar hij zei, weet je wat het mooiste ervan is? De orendijs, ben ze alles bij vergeten. Dus ik, best, nou, wat kost het zo'n potje dan ongeveer? Nou, weer €24 voor een potje. En dat kost nog wat 10 keer mee. Dus ik begon even te rekenen en ik denk, hé, dat is goedkoper als naar de hoeren. Al laat staan, maar je dit nemen, dat is nog vol joden. Dus ja, een potje van hem kocht. En ik liep op stap natuurlijk, hè. Ik denk, dat krijg wat voor mij. Ik ren naar Troy Disco heen. Ik hield me mooi om, zeg ik zei. En op een gegeven moment, ik rijd je wat met mijn vrouw konden praten. En nou, we gingen gewoon echt heel goede gesprekken. En het was echt heel gezellig. En we gingen gewoon klik. Dat haast wel eens. En op een gegeven moment zei ze een keertje mee van... ze wil eens naar die in Hoegestaan. Ja, best genoeg. Nee, dat is makkelijk. Dus we hebben een taxi in en op die achterbank, dan begint het al jaar al. En we zien 20 minuten in een taxi ergens naar een worden flat. En dan we komen die taxi uit en op al lebber in de wijze stroffelen we daar de portiek in en naar boven. En we komen daar boven en ze loekt me gelijk het shirt uit. Ze troept me op een bank. Zo. En ze zei, nou best van mij. En ze loekt al haar kleren uit. En ik zit op de bank en ik zeg eens even. En ik zeg eens even goed. En eigenlijk ben ik net zo blij met wat ik zag. Dat weer, ja, maar de kleine oom heeft een schitterend mooi vrouw, maar ze loopt dat uit en hup, daar waait het heen. En stonk ik nog. En ze hier van die tepels. Ja, ziet het echt een vorm in of zo. We krijgen of hier in de 2 klodden strontje nog wordt. Zo zeggen het eruit. Dus ja, ik ben gewoon echt heel erg teleurgesteld. Ik ben echt heel erg teleurgesteld. Dus ja, maar ze begrepen, want ik denk van ja, hoe rijd ik me hier over uit? En ik zit op die bank, ja, maar neiging en dat bespringt me daar. En ik zei, ho. Ik zei, wacht eens even. Dit geeft me krijg alleen een beetje te hut. Ik zei, mama, we eens even wat drinken. Nou, dat vond ze wel baas, dus ik ging naar de keukentaar, ik was wat drinken. Weet je wat ik toen in had? Had ik even wat GHB in mijn eigen drinken neer. En wat er van naar toen gebeurd is, ik weet het net. Geniaal spul, joh. Ik ken iedereen horen. En dus ja, de orendijs, ik was wakker en ik zei... Ik moet zien, ik zie dat ik je wijk kom, weet je wel. Dus ik pak mijn kleren aan. Ik denk, dit wie ook nooit wassen. En in de portiek door mijn kleren aan. Ik kom boeten door het doorriepen. Werden ze net bij mij in de straten. Oh, wat verdomme.
Nou, daarna wie krijgt heel nog kleer mee. Daarna wie er heel nog kleer. Ja, kom maar jongens, ja, kom maar. Ja, ik ben weer uit Jeuzelen. Nou, dan zal ik niet vertellen dat ik dan moeite heb om vrouwen te versieren. Maar die Hollandse famkes, daar heb ik nooit geen problemen mee gehad. Want we weten alle woord dat Hollandse famkes worden weer in het broekje van een Fries accent. En dat is echt weer.
mooi. Dankjewel. Wat een fantastisch publiek van jullie. Ja. Ja, ik heb ook nog nooit zo'n goed publiek hoor met theatervoorstellingen. Doe ik al eens, hè? Nee. Dat zeggen ze overal, ja. Maar het is ook overal goed. Dat, even zien. Oh ja, nog even een licht terug. Ja, dat ik verleden week in Leeuwarden en op een of andere manier vind mensen het leuk. Dus, in Leeuwarden kreeg ik nog een applaus ervoor. Oh shit. Hoi, wat ben je met een stel skiën, hè? Maar, dat mag ik niet. Oké, we vallen noemen dan kun je met z'n allen mee doen. Hoe ligt dat? Ja, dat is wel leuk even. Nou, je mag even wat doen, hoor. Ja, je zet er echt maar wat. Oké, dan gaan we het zo betocht. Rick, doe dorst het even voor wat de vrouwen doen moeten. Dan dorst het, ja, dat is leuk, hè? Ik zou zeggen, door wat GHB niet drinken en stel je voor dat Rick een vrouw is. Jeroen, doe best de man. Nee, doe best een man. Ik ben de man, oké. Oké, dit val noemen dat heet Er zit hier iets dwars. En dan hebben we het zo betocht dat die vrouwen die zei ze al jaar, er zit me iets dwars. En dan zei die man van, en ik maar er hier wel dat is. Oké, dus de Rick die doet nog even die vrouwen, nee. En Jeroen de mooie. En dan, wacht even, we doen het eerst even een keer voor, hè. Oké, dat. Het liep het wel een quiz. Niets was. En ik maar hier wat dat is. Oké, Ken beter. ja, is het een beetje duidelijk hoe het ook is? Ja, oké. Duidelijk verhaal dan. Oké, en nou ben je helemaal naar bed. Let op, hè. Dat huwelijk van ons. Het liep het wel een quiz. Niets was. De mooie dat bed Fantastisch, was mooi. man. Ja, maar die ben misschien ook wel mijn meer. Dat zou ik kennen, hè. Maar als het zo gaat, dan ben ik al tevreden. Dan ben ik al tevreden. Het had ook wel wat beter niet bij gevonden. Oké. Let op, hè. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Ik hoor maar geen wat te zeggen en dan gaat het al verkeerd. En als ik weet wat er is, dan zei hij al neer. Maar ik zit gewoon die kop op, er is iets goed mis. Er zit iets dwars. En ik had er wat. Juist, ja, nou, dit ligt erop, hè. Ik zit mijn voetbal in te zien. En doe smies mee dit warm. Ik vrie om een bierke, maar krijg de wien van warm. Dat huwelijk van een huis, het lijkt het wel een quiz. Er zit iets dwars. Het is hard verwarmen. Wat is er nog vangen? Dat wordt nog graag weten. Als ik wat verkeerd zijn op bestanden met een weekend. Op beste raad gekomen dat ik bij die zuster hier. Dan kijk ik er neer man naar een heel kratje bier. Maar ja, er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Gisteren kwam ik thuis en het eten stier naar kleer. En toen ik eindelijk eten kon, is 3 appels naar goed keer. Nu weet ik net een prutten, maar wanneer ik ben ik wist. Er zit Nou, het is nog een succes. Mijn duiken even steken. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Er zit iets dwars. Dames en heren, wat zit je nou bij dwars? Iets dwars. Dankjewel. Alsjeblieft. Je merkt bedankt natuurlijk.
Oh, dat mooi zijn misschien al even, hoor. Ja. Ja, dat jij er al een beetje bij. Ja. Nou, dan zal ik je nou wat vertellen. Ik denk dat ik beter mijn bek houden kan. Hij is pessimist dan Gismarijen. Hè? Ik ging vroeger een maat. Gooitsen. En Gooitsen en ik, we in een speciale baan. Dat, we zijn geboren in hetzelfde dorp, we in dezelfde leeftijd. En we deden alles together. En we zijn altijd binnenwandelen. En, Als kind had ik een vriend waarmee ik alles deed. Als hij begon te vechten, dan vocht ik met hem. Ophoren. Ons doe het even normaal. Ophoren! Ja, zet maar even del, ja. Ga maar even naar de wc of zo. Ik ga weer een mooi lang verhaal. Hey, ik zal het net te lang horen, hè, want Gooitsen en ik, we deden alles together. We gingen altijd together te kaarten, te biljarten en te darten. En we gingen ook mijn wanden te visken. Op zaterdag, vaak even bij de Saturday Night Fever. Bij Jan Travolta, wie er ook altijd bij. Maar we werken ook in hetzelfde bedrijf. En we kaartpoelen altijd en hier weer Lasker en ik weer Lasker. En we gingen altijd in Prudde Willem, want dat kost altijd mijn laadje. En we gingen altijd een beetje de gek met onze voorman. Maar op een gegeven moment toen kwam er dus een functie vrij als voorman. En Gooitsen die uit de gang solliciteerde daarop. Nou, was dat net leeuwen. Hij kreeg dat ook nog. Maar het slimste weer, hij ging dat gewoon eigenlijk nog doen. En vanuit die dag dat hij zeg maar, de reden overal aan hier, en die jongen gewoon heel naar voren, 180 graden door de kant op. En dan weet je geen Willem meer en de koers neer bij mij en hij verloor gewoon in nazi. En ik kreeg een scurf van die vent. Ik kreeg echt een scurf van die vent. Maar ik ben net de enigste. Want het hele bedrijf, iedereen kreeg een scurf aan Gooitsen. En dan wil ik je hem even een verhaaltje, een heel kort verhaaltje. En dan hoor ik weer op met mijn geuzel, dan is het weer gebeurd geweest. Maar om even aan te gaan, hoe hekel had weer hier aan Gooitsen. En je weet het, dit is theater en dan haak je het al... Wat je, is bijna leeg. Haak je het al heel pruttig verteld. En je weet hoe het werken die er onderaan. Het is een prutte zwetsverhaal. En heel prutte, dat is net weer. En een prutte is net weer. Maar dit, wat ik nou vertel je, dat is sterrenweer echt gebeurd. Ze wieren dat ik eens niet. Sterrenbar weer. Oké. Ik weet dus op een dag wie ik douane in een scheepssectie. En die stier in de loods. En ik zie het in een kettingbak te lasken. Dan komt die ankerketting in en alles. Technisch verhaal. En dat boeit net verder. En ik weer met CO2 aan het lasken. En op een gegeven moment ik denk van nou, ik wil een checkje roken. Dus ik doe die lashelm en alles ook al. Maar door de ankerkluis kon ik zeg maar door de hele loods heen zien wat er al gebeurde. En ik zit te roken. En op een gegeven moment zei ik wel, uit het kantoorke kwam Gooitsen, hè. We zien overal ons in helm op. Zo stapte daarom. Even zien dat iedereen gewoon aan het werk weer. Was een SS'er, paradeert er daar door de loods heen. En verderop, daar is die Jappie. En Jappie die weer materiaal aan het aankwatsen, die weer strippen
Want knippen bij de knipskeer, hè. Dus die is hier. En die weer zo bezig. En ik zei wel dat Goortsen die rond daarheen. En ik liep weer zo. Dat doet nou net, jongens. Zo simpel en ziel. En aan de kant. Ik doe het wel even voor. Dus Goortsen met zijn handje gourige graftakken. Daar onder het materiaal. En ik weet niet wat er gebeurde. En Jappie, die verstapte hem tegen. Per ongeluk. Weet ik het. Maar in ieder geval. BAM! Vinger eraf, hè. Oeh, jongen. En ik had van mijn levensdagen naar nooit in zag razen, ja. Hij jankte het uit. En hij stond daar en het bloed spoot eruit, hè. Dus ja, dat was al die commotie. En op een gegeven moment die jongens die gooiden ze mij in het washok en doeken eromheen. En ambulance, en die vent in de ambulance naar het ziekenhuis staan. En nou, op een gegeven moment, toen we al even een beetje bijkwamen weer van het laatste. Nou ja, toen ben we een beetje weer aan het werk gegaan en zo. Maar Jappie die zei ze me van, Emiel, kun je me even helpen? Want het is nog een soortje bij de knipskeer. Dan laat je al je bloed, dus hoor. Ik zei, nou best, ik help die wel even. Dus wie zit net met zijn bijen en wie in dat bloed wat rond opdeppen, man. En op een gegeven moment, ik denk, hé, wat leidt daar? Nou, die vinger nog. Ik zei, Jappie, machine, de vinger van Goortsen. En sterren weer, hij bedenkt hem net, hij pakt een dikke smeethammer, die krijgt er net waar. En dat is zo'n hekel wat we in om die flikker Goortsen. Nou. En daar had ik hem vastgekomen, maar. Juist, ja, mijn kameraad. Ja. In het weekend houden we een ander in de gaten. Vooral het misging. Doe hoofd met mij. Bij houwerij. Ik wie getuige op die trouwerij. En we klussen together. Want de verbouwerij van u zo goed. En ja, is die stoel al vallen door. En we rieën tronnen mee in mijn 120 voor. In een orde. Oh ja, ik heb een open record. U dacht zo. We werken niet in hier, de jaren op het tellen. Want de vleugels hier dan hier en wie al willen. Want de baas van is toch, dat koers weinig schilder hier in de sky nog. Maar toen was het er iets, en dat hier we nooit kan. Toen is die ziel gewoon een duivel vergaan. Toen we de spoorman. Ik nooit achter die zag, maar alles verloren. Roost mij een telefoon, in die eigen pakje. Die is nooit even onwees blij om een bakje. Nu leest me steeds verder zakje. In de stroom. Toen wist inderdaad een heel goeie man. Maar wat er dan gebeurt, maar mijn oude beste kameraad. Mijn kameraad. Du kennst doch wie het werk krijgen. Wat moest u voorop is mij ik niet meer willen in de kameraad. Du kennst doch wie het werk krijgen. Toen is die ziel dat nu overkwam. Toen moest een extra bakje krijgen. Maar dat was niet naar je doen, want ik zou skeer niet op de kameraad. Du kennst doch wie het werk krijgen. En ik jij nog zo steeds nog nooit voor me weer een boos. Voor het allerlaatste wie was toen aan zoekers. Letter, een krantenwiekje weer nog koers. Voor een bankje extra. Door hier is die niet die dat dit een grap. Voor mij duurt me net al te hut. Vleen en draven, dat had heel lang geen nut. Maar
want daar was het warrig van. Maar de jongen today, is toen net met de jongen. Zit daar met Ruud van die kantoor te doen. Komt er even uit om mee op te duwen. Dat is mijn gewoon. Dan zei ze me dat ik wat harder mag werken. Ik ging nooit meer in mij niet mee naar de merken. Nu zus me dat ding is meer om in het kerken. Want dan viel het niet bij. Maar eens ik hoorde ik in de laden gewoon rennen. Thomas komen dan de dingen zou maar rennen. Komt er later waar hij de echte maken binnen. Want ze wat mag krijgen. Zij gaat je burg, hij net met de houden. En ondernemers bedroeg ze in hun huis verbouwen. En mijn broer die denkt natuurlijk tegen trouwen. Want die gaat er ook weer gaan. Je weet inderdaad een heel goeie maat. Maar wat er gebeurt, maakt die oude beste kameraad. Ja, ja. Mijn kamer. Du kannst doch wieder tering krijgen. Du kannst doch wieder tering krijgen. Du moest een extra bankje krijgen. Maar nog niet naar je door, ik zeg je niet af die kameraad. Du kannst toch wieder tering krijgen. Die kameraad, Du kust om wieder tering krijgen. Dat wat ik nou weet. Eens om uur, eens kan over je. Als ze een beetje stapels krijgen. Maar als ze dan willen, dat ze Jezus bidden. Oh, dan krijgen we nooit wat, jongen. Dat is het favoriete onderdeel van de hele show. Ja. Echt bijzonder dit. Hè? Ah, Blue, zetten je, idioot. 3 minuten wachten. Echt weer. Hé, dit was net messen. Wat je nou komt echt net trouwens, hè. Maar, oké, nou doen we even iets en dat is nog nooit jij er niet. Trouwens, behalve verleden weekend oud, maar daar gaan we verder naartoe. Nou geven we dus meisje 4 in je nummer spelen op in je gitaar. Ja, echt weer. Zeg, wat zeg je? Ja. Oké, nou, ik wil dus graag even, want ik steer de hele tijd wel een beetje in de spotlight. Zo van, ik ben de man. Maar ik hier natuurlijk net waken zonder mijn geitenbreiers. Ja, dat is een beetje zo, hè. Een gelukkig leven zal hier nog. Maak een applausje voor Jeroen Zijnstra. Bart Scheffers. Ricky Alsma. Mag hem wel, dat is hard verwacht. Oké, komt er dan, hè. Stilte in de zaal. Oké, dit is heel bijzonder, hoor. Dit is echt fantastisch. Iets meer naar boven. Oh, nu maar even niet. Ja, oké. Wat dan, hè? Ja, een beginnertje, hè. Oké, nou, doe maar. Ja, ik rijd het rode woord, mijn bellen voor mijn bier. En ik zie om mijn maat in me en krat ik door de heen. Ik stapte toen nog even van een slokje in de kroon. Ik had mijn pakken diep naar onze hiel. En toen wie daar onder die wat bonzen van me hier. En kreeg ik het gevoel dat ik gewoon een overdosis drank, overdosis weer een check. Ik hou van het leven en het jou ik tot je zei. Ik ben er graag nuchter, ik ben wel gesmoren. Je naar de bos
iedereen, nee, dat was de reen. Zo ben je in de kerk en hard in de streep erin. Ja, dat geeft niet meer aan. Ik zoek wat in de weer en ik zie wat sterke drank. Ik kijk in mijn zweet, ik kom net weer in en het werd was van die grauwe flessen u's heen. Overdosis drank, overdosis sfeer is check. Ik hou van het leven en het jou niet uit je zak. Ik ben een graag nutter, ik ben wel eens sporen. Ik ga naar Jereveen en ik draai weer in de hoort. Jou weer wat bier en een pak sfeer is check. Ik ben een ouderwetse wappie en ik... Nee! Fantastisch! Hey, ja, kom maar, klap nu maar mee hoor, mag wel. En ik wou er niet doorheen, want ik maak je van het groen. Het plafond dat brandde Jimmy en dat ligt hem weer net zo. Nee, ik jou vol was, en broekje was daar schoor. Ik ben 100 jaar een heel grote vries gehad. En jou mee nog wat meer van een nummer vrouw, zo want ik had het volle bloed. Mijn alcoholstelsel van een overdosis sfeer is jack. Ik hou van het leven en het jou niet aan je zegt. Ik ben een graag nuchter, ik ben wel eens sporen. Ik ben het past koers en ik draai me in die hoort. Jou meer wat bier en een pak sfeer is jack. Ik ben een ouderwetske watpiek. En ik kop die in een zak. Wonderbaarlijk, of niet? Had nog nooit jaren jongen. Ik ga eens eens wat door met de rest van de instrumenten naar kijken. Ik ken nu zaak wel redden. Maar gelijk. Oh, het oog wil ook wat. Ja. Oké, dan gaan we nou even een nummer. Ja, die gaan we eigenlijk van de setlist afhellen, want daar hebben we eigenlijk een acteerd voor. Oh, dan moet ik krijg zetten hier, maar dan mag ik eigenlijk pak weer een coolbox wel. Ja, dan zijn we. Even zien, gaan we een nummer. Nou. Nee, die doen we net. Nee. Oké, nou, klaar. Doen we die wel eens taak heeft of zo. Ja, een beetje autistisch. We kennen het afwijken van wat is dit zo. Maar even zien, we zullen elk LFT spelen. Maar daar houden we een noteerd voor. Maar ja, waar kan het noemen hoor? LFT? Dat betekent leuk voor thuis. Jawel, hè? Oké, je had eigenlijk iets van de baas zeker. Ja. Nou, dat noem ik hier, je had het van de baas. En ook dat hele nummer is net zo interessant, maar ik geef om het einde wat je van de baas had te kennen. En dat zeg ik nog even heel snel door. Bronnenbril, verfblikken, domme kracht en lastspreken, zoeker, kondensketting, taak, schimmer, middel, lampen, petten, sleepski van arkbak, bokkenboord, Stanley-mijns, batterijen, laaskap, accolade, sleutels uit, skietpapier, keukenrollen, afwasmiddel, koffiemok, antivries en multispray, LFT. Witte stift, zwarte stift, schroevendraai, zeer op een shirt, leer, tapset, bako, koffiemok, een hoeklijn, plaatwerk, aluminium en RVS, teffeltape, borgmoel, kopertrie en cycloflex, romaat, skomaat, akkerboor en multiplex, sleeptoon, laskerij, LF. Dank je hoor. Oh, dat ben pruttig worden. Dat ben pruttig worden in één keer. Oh nee. Ja, wel knap hè. Voor iemand die vroeger mijn busken is kwalijk. Ja, en dan denk ik wel eens bij mezelf, misschien had ik mijn roeping wel een beetje mist. Oh, nee. Ja, dat je zelf volle woorden in één keer maar kennen. Dacht ik van, misschien hier ik ook wel beter een rapper wijzen kennen. Dus, dat lijkt me wel eens wat om te bezieken. Wat, door even een rap drumpje, denk je, of zoiets. Iets wat op rap. Oh yeah, that's it, that's right. That's how we do it today. Yeah, what's up? What's up, Ricky? Yeah, come up with the
bass line here. Oh yeah, that's funky, man. That's funky. Funky! Alright, hip people here. All the bitches, where my bitches at? All the bitches in the house, come on and let me hear you say, ah! All the niggas in the house, come on and let me hear you say, ho, ho, ho! That's what I'm talking about, man. Alright, ladies and people, I want to just introduce to you here my main man here, this is Ronnie Sleeptol. And here, my name is Lietse Lul. Alright, that's how we do it in here. Wait a minute, I just have a little more beer. Alright, we're gonna break it down now here. This is how we do it, JRFN! Ik spit jou tunnel. Maar je bent op een zee, maar alsjeblieft zal het leven. Net op papier, uurken vaak, uurken door de neer van mij. Wat van blauw en waarom ik aan jou geen doe weer. Master mijn kuipjes aan en dan plan ik daar heen. Niet aan de hand, dan kom ik bij een stoet dat ik al kunt ben. Ze denken aan de dikke woord, dat je kwam weer van het zwartgeld. Het is nooit verkeerd, het handelen met beter en schoon wat meer zwartgeld. Het is een pracht, zwart. Ze zullen er nou een sigaret. Van de Poolse Grieks, dan pak je dat les, dan bereik je het meest. Handel is bij ons niet lid, dan is het tafeltrop. Dat is nooit verkeerd, want ik ga rijden bij hen en dan binnen Jura klappen en dan komen ze bij hike. Om zwarte klappen en de vrouw, want ze biedt je elke weekend naar je kleedje en de rest en op. Maar je bent in het leven van het zwartgeld. Dat is nooit verkeerd. Het handelen met beter en het schoon wat meer zwartgeld. Het is een pracht, zwart. Zo zwart is het. Yeah! People, ladies and people, this is how we do it! Come on! Bas spelen op de bas en is op dit en dit is aan het rekken! Rekken, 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 rekken! Vast en lastig. We rennen met tellen de soos, maar je stijgt die cash flow. Is niks los en een paar zwart geld om mooie dingen te doen. Ze doen anders wat wie de hoer niet kan. En een splinternijen. Mercedes van het door van mijn sociale huurwenning. Waar doe je het voor? Cruise ik door het dorp, dan ben ik de man. En de buren maar denken, wat doet er het van? Dat van het zwart geld. Het is nooit verkeerd. Het handelen met beter in het schoot, wat meer zwart geld. Het is een pracht, zwart! Zo zwart het nou! Het zijn alleen een hakje naar de groen van mijn nog met mijn pensioen! Gouden business, de handel niet vast, dat het niet kapitaal in de oven. En het maakt een dikke lok en geld, maakt het bloed. Met de poetsen in de crisis en spier. Hier loopt de lawn aan, give me the shit. Ik stel je fake, God, ik wil niet meer terug. Babies! Oh, jongens. Oh, ik heb niet genoeg, ja. Poeh. Oh, jongen, dan zei ze dat die negers lui zijn. Ik zal je vertellen, jongen. Het hakt erin, baas, hè. Oh, jongen, ik ben even naar de pakken. Godverdomme, jongen. Ja, dan ben ik in 20 meer, hè. Ik heb alles vol beter. Nou, vroeger, hè. Vroeger, wat je... Ja, ik met zuurstof gehad. Waar had je zuurstof bij hem? Vroeger was mijn hele lichaam heel soepel. Maar er was één ding, dat is die altijd stram. En tegenwoordig is het krijgen we zo. Ja. Frederik de Zwetser.
Ken je die wel? Tuurlijk hoor, ja, die is bekend. Van het nummer, iedereen werd bekend. Behalve ik, ja. Hoe ironisch was het haar. Ja, dat is het leeuw. Nummer 3 van de Frieske top 100. Daar hebben we nog nooit eens halen. Die Muppet Boy. Maar Frederik die komt dus bij mij thuis. Want hij is bekend. En ik kijk. Dus ja. Bekende mensen die komen bij een ander thuis. Ja. Anneke Daum en ik kom ook regelmatig bij een ander op een koffie. Oh ja, ik heb me lazen. Is die nou hier? Bij haar of bij mij? Misschien maar we allebei een beetje. Ja. Ja, Simone Scheffer, die had ik al eens op een vinger gehoord. En ik had eens een keer een trio dienen. Maar die twee. Nou, dat was net zo'n succes. Ik voelde me steeds een beetje het tredde chill. Dat was net chill. Nou ja. Ik ging eens op stap met Piet Paulusma. Oh, en dan gaat er om wij, joh. Oh, die vent gaat hurt. Die gaat echt hurt. Ik neem een Ekbos Piet Paulusma. Die vent die snuurt wat door, joh. Dat is net leuk. En dan bel ik hem op en dan zeg ik, krijgen we nog sneeuw, Piet? Uren later zit ze allemaal poeder voor mijn drugs er op een stoep, hè. En ik ga de hele nacht op stap. En dan, het mooiste vind ik dat er echt helemaal lam is. En helemaal stief zit van de drugs. Dan begint er altijd Veske station van de kast. Nou ja, dat is fantastisch. Nou, ik zal een muziekje, of ik hem nijden ken. Ik ken het net zo mooi als hij het ken, hè, maar dat gaat ongeveer zo. We hebben woorden, zonder woorden, en we wijzen elkaars ergernissen. Kunnen wij het weer proberen? Ik wil je weer als ooit begeren. Nou, je kan wel vaststellen, dat vind ik mooi. Dat vind ik machtig, hè? Dat vind ik machtig. Maar, ik moet zeggen, Piet is wel verhoren, hè? Hij is wel verhoren. Want, ja, dat bekendheid, dat onderschat je misschien wel, maar dat doet wel wat mijn mens, hè? Dat doet wel wat mijn mens. Ja. Piet had er wel ik net. Ik ben altijd gewoon blijven. Ik had zoiets van, doe maar gewoon. Dan doe je wel kijken, nou. Nou toch? Maar het is wel moeilijk om ermee om te gaan. En je onderschatte dat echt. Want als je net gewoon behandelen was, dan is het heel moeilijk om gewoon weer om te doen. Nou, dan kan ik je maar even uitlezen hoe het soms gaat. Want dat is heel apart. Hè? Mensen wil vaak ze even met mij praten, omdat ik bekend ben. Nou, dat mij wel. Maar dan was ik vaak even, en dat is heel apart, dan was ik binnen een minuut, was even zien dat ik een relaxte vent ben, of B, een arrogante klootzak. Nou, en tussen wij is er dan eigenlijk net. Nee. Dan zeg ik even zeggen hoe dat ongeveer gaat. Stel je voor, ik ben in goed humeur. Ik ben een heel goed humeur. Ik ren door de supermarkt achter mijn karken te fluitjen. Oh, wat is het leven mooi. Wat is het leven mooi. En dan komt op een gegeven moment een jongen op me en die zei... Hé, hypothetisch, hè. Komt een jongen op me en zei... Hé, Mil, hoe ik kom, jongen. Wat is met mij op foto?
Dan zei ze ik op mijn beurt. Natuurlijk, jongen, wil ik met die op een foto. Natuurlijk, jongen, kom maar even hier. Hey. Waar maak het hem? Mag eens doen? 1, 2, 3, zikjes. Nou, jongen, wat Baas genoeg, jongen. Hij zei, hè? Wat? Was een handtekening? Ja, leidt wel een pennen. Je krijgt een handtekening, jongen. Alles voor de fans, jongen. Beste, jongen. Hey, jongen, het beste, hè? Beste mensen, jongen. Hey. Nou, dan zal ik die vertellen. Die jongen die gaat vervolgens er naar Hoesta. En dan vertelt er iedereen, de hele wereld, al zijn familie, voor de rest van het leven. Die Emiel van de Hoenekop, hè? Dat is zo'n beste fan. En dan zei iedereen, hoe wist u dat dan? Ja, ik ga hem zien. In de echt. Wie een beste fan. Ja, maar dat bezet er dan op die ene minuut dat ik hem zie. Voor hetzelfde had ik 4 minuten daarvoor nog krijg je verkracht. Maar nee, ik ben beste fan. Nou, klein, nou, best, nou. Maar het ken ik oors. Nou, en dat heet lessen dus, hè. En dat is dus wel weer gebeurd. Ik ben wekker. Ik streamen en kater. Ik ben nog wat verkouden, ik nog. Dan gaat het dubbel op, hè. Pinnenholen. Ik denk, wie is wat? Ik, Joert, smoor er alleen maar in. Ik loop de gordijn tegen. Ik ga op een bank lezen. In een joggingbroek. En ik ga de hele dag lezen Netflixen. Dus, dat was het plan. En, maar ja, ik denk van ja, ik word in Berenburg gehaald voor een beetje herstel. En dan wordt ze net leeuw, hè. Godverdamme, Berenburg, ik nog op. Ik en naar Boetentas, liet rijden zo aan de oerkant. En ik, ja... in een joggingbroek. En dan rijdt het ik nog, hè. Godverdomme, dus ik strontjagereinig die slieterij ben. Nou, daar is het al, hè. Daar komt er. Hé, hey, Miel, hoor ik al, ja. Maak je maar die een foto? Ja, en ik zei gewoon heel fatsoenlijk. Ik zei, jongen, stjero, jongen, achterlijk onnozel is best. Hier is hem jaren, Martin. Nee, joh, aarde sterrenluurs krijgen. Nee, joh. Oh, nee, wat is zo net het best? Dus ik pak die fles Berenburg en sla hem op zijn hassen stekken. En het bloed spat alle kanten op en hij dondert achterhoed door de stelling, al je glas. En ik denk, ja, ik moet zien dat ik je wijk kom, hè. Maar, nou doe ik hem te wijzen, hè. Dat die jongen, zodra het er wekker wordt, uit zijn coma, dan vertelt er iedereen wat voor een arrogante klootzak Emiel van de Hoenekop is. En dat bezet er dan op die ene minuut dat er een missioen had. Nou, en dat is maar kijk hoe snel op mensen oordelen. Maar ja, misschien had ik wel een beetje gelijk. Misschien ben ik wel een arrogante klootzak. We hebben een mooie story nou in mij. Ja, dat kan wel zo wijzen, maar misschien ben ik soms echt wel een relaxed vent. Dat zou best wel kennen. Ja, soms wel. Maar je moet goed onthouden, hè. De grootste klootzakken van de hele wereld. Maar de allergrootste bekken. En dat voel ik hem, Jood en mij aan, hè. Krakkers weet ik meer dan je. Dat is dus een beetje de eindconclusie van deze voorstelling. Dat die jongens met de grootste bekken en de grootste klootzakken ben van binnen vaak heel kwetsbare, onschuldige, gevoelige jongens. Ja. En die jongens die hebben vaak een grote bek, grutspraak, zwetserij. Maar dat is eigenlijk maar een masker. En vaak zit er achter dat masker een heel iets bang jonkie. Maar angst voor het onbekende. Ja, mensen kunnen praten. Voor mensen die denken dat weten hoe ik ben. Ik zal je één ding vertellen, mensen.
Ik kan je wel even vertellen wat ik in ieder geval net ben. En dat is namelijk... Ik ben geen hartje. Ik ben geen horloge maken. Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekje maken. Maar ik ben een roepbouwer, een rouwdouwer, een uitkoeker, een scheepsbouwer. Alles ambities halen hier op een lijn. Want ik hier een nugger en ik heb mijn fiesta dreef. Smeet die waterpas, marine feest. Ik ga een hekel naar ding omdat het net alles zit. Ik zit met z'n nou, als Chinees. Ik zit al aan mijn kut hier en ik dit aan mijn streep. Op een centimeter, als kwaad, want ik ben een roepbouwer, een rouwdouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles ambities halen hier op een rij. Want ik hier een terrein, ik heb die vis te dreef. Ja, die goortje van u, die had altijd wel maar wat. Dan komt er bij de hemel weer van dit en dat. Ik ben een idioot, en zoals ze me krijgt. Maar had ik niet verstaan, ja, dan ging je dan uit. Oh, nee, dan. Want ik ben een roepbouwer, een rouwdouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles ambities gaan hier nog een week. Want ik hier een burgerij, ik heb niet niks te draaien. Meisje, ik hoop je dat jullie een beetje van maken had van Jan. Hoe ligt dat, Jerry? Ja, wie het wat, wie de cent wat werk. Als je me één plezier wou hoor, maar de laatste complete refrein kan, moet je me alsjeblieft even steen gaan en even meisje, jongen. En dan doen we krek even nadat we in een feesttent binnen. Hoe ligt dat? Maar dit is voor u, zeg maar, jongen. Kom op, meisje, ga maar. Ik ben geen computer, man. Ik ben geen ambtenaar. Ik ben geen penner. Oh, het niet te dromen op zand. Maar ik ben een roepbouwer, een rouwdouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles ambities gaan hier op een lijn. Want ik ben een burgerij, ik heb die fiets te draaien. Pak hem maar vast, de branden is er willen. Het is maar van een oor, dus ik ben wat op verschillen. Je sterven in, niet de rode van een shirt. Ik kom er net aan mee, dus ze kennen me hard. Ze kennen me hard, ze kennen me hard. Want ik ben een roepbouwer. Mensen die aan de weer, als ik ben. State to state.